Nederland gaat Suriname assisteren in capaciteitsuitbreiding. Minister Albert Ramdien van Buitenlandse Zaken, International Business en Internationale Samenwerking zei zondag op een persconferentie dat er al gesprekken zijn gevoerd over de aanpak van het vraagstuk. U weet, een van de grote problemen die wij in het land hebben voor betreft de ontwikkeling, de verdere ontwikkeling en de gezondmaking van de economie, is onze capaciteit om uit te voeren. Onze uitvoeringscapaciteit, ook op het stuk van het schrijven van projecten, identificeren van nieuwe deelgebieden die ontwikkeld moeten worden, ook op het stuk van de opbrengsten en de beheersing, het management van de opbrengsten uit de toekomstige olie- en gasactiviteiten. Nederland heeft de nodige expertise om Suriname te kunnen helpen. Ramdien zegt dat ook wordt uitgekeken naar een betere samenwerking met Nederland betreffende het bedrijfsleven. Met betrekking tot het bedrijfsleven en de voorzieningen die er bestaan voor wat betreft kredietfaciliteiten, exportfaciliteiten vanuit Nederlandse instanties. Er is uiteraard gesproken over de visumproblematiek, zo noemen we dat, waarbij Surinamers toch in bepaalde gevallen moeite hebben om op tijd en voor de juiste periode een visum te krijgen. Over de aanpak van het visumvraagstuk zegt Ramdien dat Nederlandse belanghebbende instanties hierover zullen samenwerken met de Surinaamse. Er moet uiteindelijk een oplossing komen dat in het voordeel is voor beide landen.